Genomineerd als Abiant Starter van het jaar. Lunchhuis De Lauwers. Hi, mijn naam is Hinke Wening. Ik ben 18 jaar en ik ben sinds april eigenaresse van Lunchhuis De Lauwers. Lunchhuis De Lauwers zit in Rustenveen op het randje van het industrieterrein. Hierop zijn wij hartstikke toegankelijk voor ieder. Lunchhuis De Lauwers is net alleen voor lunches, maar ook voor maaltijden, buffetten, etc. We hebben verschillende soorten mensen aan het werk waarmee we met alle plezier mee werken en die ook met alle plezier helpen. Nou, ik zit op school en ik een stage en ik kwam erachter dat ik eigenlijk dat ik het helemaal net leuk vond, dat ik mijn eigen ideeën net kon uitwerken, zodat ik het woord. Mijn heitemem die had altijd al eigen zaken gehad. Mijn heit had momenteel een eigen zaak, mijn mem had verschillende kapsalons gehad. Totdat ik dus van jongs af aan daar al mijn onrekking bewust, ben ik er dus achter gekomen dat dit echt wel wat voor mij was. Het is wennen, natuurlijk, want ik ben nog maar 18 en toen wist het net wend en toen wist net wat van meezingen binnen. Maar omdat mijn heid hele volle connecties al had, daarop ben ik andere ondernemers tegen kwam bij mij haar praat en haar en ervaringen deelt. Waardoor ik zelf erachter kan binnen dat mij zien al een vierde keer komen. Ik hoop dat ik 50 jaar nog kan zeggen, hey jongens, dit is mijn lunchhuis en misschien wel wie van je dwaan kan. En ik hoop dat de meesten er dan ik nog van genieten kennen. Zo, ik zie mezelf 50 jaar nog steeds in mijn lunchhuis steken met alle plezier.